Doet ik tracht de lach weer eens vleg, maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg, de roen een beer op Skiermon zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Het loon van het draak. Wat wie dat juster een spannend verhaal, hè? Hoe die draak en het lietse famke. Beer Boeloe en Sipke koenen net wachtje om Willem het uit vertellen zo. Toe, Homke, hoe gaan we het verder? Het lietse famke wilde toch net opvretten door die ijselijke draak? Wacht je even, jongens. Even wat naar je houtjes pakken van op het vuur. Zo, nu kunnen we verder. Mooi. Waar wie ik? Oh ja, het famke wie heel bij de berg. Op een stier zitten hier. En ze dacht hier, jip, nee. Wat moest ze doen om die draak aan te worden? Toen kwam zo rein en roen omheen. Naar de holen van het muister. Ik zal hem leren, dacht ze. Het was nog een heel eind rin, maar gelukkig is haar beer bij haar. Ja, dat is beter. Ik heb altijd bij mij. Zei Beer Boeloe's zuntjes. Lang om let komt ze boven op een berg en voor een kwart moment stiert ze op een drompel van de draak zien hol. Het is heel stil, maar ze kan de draak haast boeken. Ze stapt naar binnen en roept in één keer keihard: boe! Oeh! Nou, daar hield de draak net van waarom. Dat snapt wel. Hij wist net hoe het hier. Zo bang weer. En dadelijk vliegen naar boeten. Voort, zo fier als mogelijk. Nee, hoefde er weer een been naar boven om op eten te worden. De draak weer vergoed voort. Ja, geweldig, Omke. Wat goed van dat famke. Oh, cool, hè? Roept Sipke uit. Correct. En het lietse famke weer de held van de dijver zelfs. Ik geloof dat wij wat een volle leven hebben, jongens. We moeten zien dat we bij de boot komen. Dit ben je vleermoezen. Opzetten! Gelukkig zitten ze even letter alweer in de boot. Yeah. Alles is goed, Aron. En Dook is daar lekker sliepen. En dat er nog wel of net draken bestaan, dat is weer een oorverhaal. En vooral lekker sliepen.